Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. Koop deze carbonzool en loop sneller dan ooit. Gebruik dit pre-game shot om beter te dribbelen. En dankzij deze mat herstel je sneller dan ooit. Online zie je tal van bedrijven met superieure claims die stuk voor stuk beloven je sportprestaties te bevorderen. En vaak kost je dat een smak geld. De vraag blijft, werkt het echt? Wij zochten het voor jullie uit. Roel Damians, je bent journalist bij het Belang van Limburg en je schreef een hele reeks rond gadgets en supplementen die claimen dat je sportprestaties zouden verbeteren. Hoe kwam je eigenlijk op het idee om dit te gaan onderzoeken? Het is begonnen eigenlijk met een filmpje op Instagram van een zool. Die kon een carbonzool is dat. En die filmpjes zijn eigenlijk altijd hetzelfde. Ze laat die zool dubbelplooien en ze laat die los en je ziet die meters wegvliegen. En heel vaak zijn dat bedrijven die dat op de markt brengen en die zeggen, kijk, dit soort carbonzolen gaat u helpen om sneller te lopen, hoger te springen, dat soort dingen. En je weet hoe dat gaat als je in een social media tunnel duikt, dan binnen de kortste keer krijg je allemaal soortgelijke filmpjes toegestuurd en dan begonnen ook andere gadgets, recovery matten, ademhalingstoestelletjes en ik weet wat nog allemaal. En ik heb die allemaal in kaart gebracht en ik dacht van het is misschien wel eens interessant om daar een test mee te doen. En ik heb toen contact opgenomen met professor Bert Oppedijnen van de U Hasselt en het Sportmedisch Adviescentrum Athlon. En ik heb hem uitgelegd dat ik daar een test mee wilde doen. Want het is natuurlijk één ding om alle verschillende gadgets en supplementen, om daar een opleiding van te maken. Het is nog iets anders om daar echt een wetenschappelijke test rond te maken om te bekijken, de claims die ze maken, klopt dat ja of nee? Ja, het is heel gemakkelijk om te zeggen, kijk, we testen alles. En dan kun je zeggen, ja, het werkt of het werkt niet. Maar ik vond het toch wel belangrijk, als je het toch grootschalig wilt aanpakken, dat je daar op zijn minst moet proberen om dat op wetenschappelijke basis te doen. Omdat het gaat er ook over dingen die redelijk wat geld kosten. Die gadgets die zijn niet goedkoop, die supplementen die zijn niet goedkoop. Dus als je dan mensen probeert te overtuigen van dat wel of niet te doen, moet je toch wel zeker zijn als krant dat het in orde is. Ja, en het is misschien goed dat we er dan ook direct induiken. En daarvoor hebben we Sander Damians, je zoon, nodig en professor Bert Oppedijnen. Welkom in de studio, heren. Het eerste wat jullie getest hebben, dat zijn supplementen. Vertel eens even wat meer daarover. Wel, wat wij gedaan hebben, zoals Roel al heeft aangegeven, ik ben een van de professoren van de faculteit Geneeskunde hier aan onze universiteit Hasselt. En ik ben daarnaast ook inspanningsfysioloog. En in die zin ben ik geïnteresseerd in wat er gebeurt in het menselijk lichaam tijdens inspanning. En testen wij in ons Sportmedisch Adviescentrum Athlon, testen wij sporters, testen wij amateursporters, testen wij topsporters en doen wij onderzoek naar exact die hulpmiddeltjes die Roel hier heeft aangedragen. En een van die hulpmiddelen zijn voedingssupplementen. En ja, ik heb het al gezegd, ik ben een wetenschapper. Wij onderzoeken de zin of de onzin van die voedingssupplementen. En ja, eventjes terzijde, vanuit dat wetenschappelijk perspectief, erger ik mij ook soms mateloos aan al die claims, zoals Roel heeft gezegd, die er gedaan worden. En die helaas vaak, als ik het mag zeggen, onterecht zijn. Maar als je het dan hebt over voedingssupplementen, ja, dan moet ik ook de wetenschappelijke eerlijkheid hebben. En het gebruik van voedingssupplementen, het prestatieverbeterende effect, het ergogene effect, zo heet dat, van voedingssupplementen op sportprestaties, dat wordt zeer, zeer, zeer uitgebreid onderzocht. Je vindt daar duizenden en duizenden studies van in de wetenschappelijke literatuur. En daar moeten we ook wel onderkennen als wetenschapper dat bepaalde voedingssupplementen in wel bepaalde omstandigheden en bij wel bepaalde sporten effectief sportprestaties verbeteren. Ja, want daar raak je iets aan. Het gaat over de juiste supplementen in de juiste doseringen. En bij de testen dat jullie gedaan hebben, het zijn vooral merken die, laten we toch zeggen, zeer flashy branding hebben en qua marketing zeer goed in elkaar zitten. Maar daar blijkt dan uit jullie testen dat daar toch wel wat zaken mis zijn met die supplementen. Ja, ik moet misschien even eens uitleggen welk. Ik heb een specifiek supplementenpakket gekocht die zich volledig focussen op voetballers. Dus die zeiden, wij hebben hier speciaal voedingssupplementen voor voetballers ontwikkeld. En daar gaat je beter mee lopen, gaat beter uithouding hebben. Daar stond zelfs in, je gaat beter geconcentreerd zijn en dus ook beter kunnen dribbelen. Dat soort dingen. En daarom, omdat heel deze studie die we gedaan hebben rond voetbal gaat, hebben die eruit gelicht. En dat is een soort van pakket waar verschillende supplementen in zitten die voor elk iets anders dienen.
Ja, en dat hebben jullie dan onderzocht. Hoeveel was er dan van waar? Wel, Roel zegt het goed. In dat pakket zaten een aantal voedingssupplementen. Nogmaals, vanuit de wetenschappelijke literatuur weten we dat die supplementen in wel bepaalde omstandigheden en in wel bepaalde sporten werken. Eentje daarvan bijvoorbeeld was beta-alanine. Beta-alanine is een lactaatbuffer. Voetbalspelers voeren heel veel sprintjes uit. En dus die spieren verzuren met lactaat. En in de juiste dosis en op de juiste manier ingenomen, weten we dat beta-alanine de verzuring tegengaat. Een ander pakketje bestond eigenlijk uit koolhydratensupplementen. Hetzelfde, in wel bepaalde omstandigheden, op de juiste manier en de juiste dosissen ingenomen, verbetert dat sportprestaties, ook voetbalsportprestaties. En een ander pakketje, denk ik, Roel, dat ging eigenlijk over recovery shakes met koolhydraten en met eiwitsupplementen. Hetzelfde. Ook daarvan weten we dat met de juiste dosering, de juiste hoeveelheden, dat uw recuperatie echt wel kan verbeteren. En dus hebben wij Sander gevraagd om na een eerste inspanningstest, want we hebben een inspanningstest gedaan, Sander, om jouw conditie te testen, om jouw VO2 max te meten, om te meten of Sander snel of traag verzuurt en om zijn zogenaamde zones vast te leggen. Wel, die hebben we uitgevoerd en dan hebben we aan Sander gevraagd om, volgens de voorschriften, Roel, van de betreffende firma, 3 weken lang die supplementen in te nemen. En misschien moeten we nog heel even duiden voor de luisteraars. VO2 max, professor, leg dat eens uit. Wat is dat? VO2 max, dat is eigenlijk je maximale zuurstofopname. Dus ik vergelijk dat eigenlijk altijd graag met de motor van een wagen. En de motor van wagens heeft zuurstof nodig om brandstof te verbranden. Om diesel of benzine te verbranden. En als je meer zuurstof kan aanleveren, heb je een betere verbranding en kan je harder rijden met je wagen. Heb je meer pk's, als ik het zo mag zeggen. Wel, in onze spieren gebeurt net hetzelfde. Onze spieren hebben zuurstof nodig om brandstof te verbranden. In het geval van de spieren zijn dat vetten en koolhydraten, voor alle duidelijkheid. Geen diesel of benzine. Ja, en als je meer zuurstof kan aanleveren, dan kan je meer vetten en koolhydraten verbranden en kan je harder lopen en lever je een betere voetbalprestatie af. Ja, en ik heb me laten vertellen dat uit de meting, Sander, blijkt dat jouw VO2 max-waarde best wel indrukwekkend is, hè? Ja, dat klopt. Volgens het schemaatje wat uit het resultaat kwam, viel ik toch in een redelijk goede categorie. Ja, een beetje een understatement, Sander. Mag ik het zeggen? Je mag het zeggen. Zijn VO2 max was 63 en voor de sporters onder ons, dat is een superieure waarde. Hoor. Dat is uitzonderlijk hoog. Ja, Sander, je hebt dan 3 weken lang die supplementen moeten nemen. Dat was een bepaald schema dat vrij afgeleid is, laat maar dat zo zeggen. Hoe was dat voor jou? Klopt, we hebben dat dus proberen te volgen zoals het bedrijf dat eigenlijk exact heeft voorgeschreven. Dus echt op papier, zodat we het zeker niet zouden mis innemen. En dat bestond dan uit daily gummies, die je dan elke dag 2 van moest nemen. Dat heb ik dan 's ochtends telkens gedaan bij mijn ontbijt. En een schepje creatine. Dagen dat ik training en wedstrijd had, moest ik een pre-game shot nemen. En dan na de trainingen een soort recovery shake. En dat heb ik dat dan gedaan eigenlijk 3 weken lang. En zelfs tijdens de training of de wedstrijd moest je ook nog iets nemen. Ja, en tijdens de inspanning dan eigenlijk was er nog een refuel om eigenlijk je koolhydraten aan te vullen doorheen de wedstrijd of training. Ja. Dat zijn fantastische termen als ik het zo hoor. Ik ben er jaloers op de refuel, de naam alleen al. Dat kan niet anders dan goed zijn. Ja, dat zou je dan denken, maar na 3 weken, professor, is Sander teruggekomen. En wat blijkt dan uit die testen? Wel, dus we hebben exact dezelfde inspanningstest gedaan, Sander, dan 3 weken ervoor. Niet tegenstaande dat, nogmaals, een aantal van die supplementen met de juiste dosering, dat je dan eigenlijk verwacht dat je op het vlak van zuurstofopname, dat je op het vlak van verzuring en dan vooral trager verzuren, dat we daar prestatiewinsten, als ik het zo had mogen zeggen, die hadden we verwacht, maar die zaten er Sander niet in. Hè. Ik denk dat Sander 10 seconden langer gelopen heeft in de tweede test dan in de eerste test. Dat is verwaarloosbaar. En dat is absoluut verwaarloosbaar. Zijn VO2 max was exact dezelfde, van 63 naar 63. En zijn verzuring, dus hoe snel zijn spieren lactaat opbouwen, exact hetzelfde. Daar zat geen enkel verschil in, Sander. Ja, dat waren eigenlijk 2 exact dezelfde resultaatfolders die eruit kwamen. Ja. Ja, maar met dan een heel schema dat complex was om te volgen en toch wel wat stress geeft. Wat kunnen we daar dan eigenlijk uit concluderen? Ligt dat dan aan slechte dosering, slecht product? Waaraan ligt dat? Ik denk dat het voor een deel te maken heeft met dosering, want ik heb een collega van professor Oppedijn van de U Hasselt, professor Poffé,
ook gaan opzoeken daarvoor. En die is heel veel bezig met onderzoek naar supplementen. Die heeft een van die samenstellingen, die doses bekeken en die zei van ja, kijk, hier zitten wel effectief die bestanddelen in waarvan de wetenschap zegt die hebben effect of die kunnen een effect hebben. Alleen de doseringen daarvan zijn te laag om effectief effect te hebben. Eigenlijk wordt daar iets verkocht onder het mom van ja, dit zijn allemaal actieve bestanddelen, maar ze zijn niet dermate gedoseerd dat het ook effectief tot een verbetering gaat leiden. Nu, en ja, de kostprijs, daar moeten we het dan ook over hebben. Voor het bedrag dat je me verteld hebt, Roel, ik ga het je zelf laten vertellen, zou je toch denken dat die dosering juist zou zijn, hè? Als we dit een ganse week gebruiken, dus tijdens trainingen en wedstrijden, en we zouden dat gebruiken zoals het wordt voorgeschreven, met de juiste hoeveelheden en alles, dan komt dat ongeveer uit, maar voor al die supplementen op een 49, kleine €50 per week. Een voetbalseizoen duurt ongeveer 40 weken, dus stel maar uit. Dat is €2000 per jaar, wat je eigenlijk gaat investeren in iets waarvan je denkt, dit gaat mij vooruit helpen, dit gaat mij enkele marges beter maken. Maar uit de studie is dat dus helemaal niet gebleken. Dus als je daarin wilt investeren, moet je misschien toch eens 2 keer nadenken. Nu, het volgende gadget waar we het over gaan hebben, dat zijn carbonzolen. Ja, ik moet toegeven, ik ken die zelf ook van het lopen. Je zou dan denken, dit gaat het gadget zijn dat toch wel iets gaat doen. Vertel eens even. Ja, klopt. Ik moet zeggen, je hebt ze in alle maten en gewichten en van heel goedkoop tot ja, best wel duur. Ik heb ze zelf ook vastgehad en ik heb inderdaad ook, zoals Roel zegt, ik heb die wel eens proberen te buigen en dan voel je dat die terugveren. En dan louter theoretisch, louter biomechanisch, was mijn hypothese wel, ja, ik denk als je dat soort zolen wel kan helpen met sprongkracht te verbeteren. En dan hebben we het over verticale sprongkracht en dan hebben we het over horizontale sprongkracht, vertesprongen. En je zou ook de hypothese kunnen stellen van ja, met dat soort zolen kan je wat efficiënter lopen. Hebben we ook getest. Ja, en dan is de hamvraag, wat blijkt dan uit de test? Ja, dus wat wij met Sander als proefpersoon hebben gedaan is, wij hebben Sander een aantal, wij noemen dat vertical jumps laten doen, dus eigenlijk hoogtesprongen. En ook een aantal long distance jumps hebben we gedaan. In de vertical jumps hebben we geen verschil gezien. Ik denk dat, en voor alle duidelijkheid, we hebben Sander niet 1 keer laten springen. We hebben Sander denk ik 5 keer laten springen, Sander. En dan het gemiddelde genomen om een goede wetenschappelijke test te doen. Daar zat eigenlijk geen verschil in, ik geloof 2 millimeter. Ja. En in de vertesprong kon Sander met de zolen ongeveer 2 centimeter verder springen. Ik denk van 1,94 meter naar 1,96 meter. En dan zal je denken, ja, 2 centimeter, dat is toch goed? Ja, maar procentueel gezien gaat dat over 1% winst. En dat is opnieuw verwaarloosbaar. En hoe was de test voor jou, Sander? Merkte je dan iets? Of? Ja, zoals we eigenlijk al gezegd hebben, op voorhand hadden we de verwachting dat dat wel zou helpen en dat je daar iets van ging voelen als je ze zo buigt, dat ze inderdaad terugveerden. Maar tijdens de test zelf, we hebben dan heel tijd wel gesprongen met zolen, gesprongen zonder zolen en heel tijd afgewisseld. En aan de tijd wist ik niet meer of ik ze wel of niet aan had. Dus ik voelde eigenlijk in de sprongen zelf ook niet echt verschil, omdat ik zag de meter ook langs me liggen, dus ik had ook niet het gevoel dat ik verder sprong of minder moeite moest doen. Dat was eigenlijk vrij gelijk. Ja, dus, Ja, toch wat teleurstellend als ik dat zo mag samenvatten. Ja, dat was eigenlijk voor mij opnieuw een teleurstelling. Hè. Dus we hadden al de supplementen getest met potentieel. Vanuit de wetenschappelijke literatuur hadden we de zool getest waarvan ik zelf al dacht van ja, dat zou wel eens kunnen. Maar helaas niks bleek minder waar. Dus ja, nee, teleurstellend. Ja, en dat brengt ons dan bij de volgende test. En daarvoor is ook Robbe Claessens erbij komen zitten. Dat zijn de befaamde neusstrips. Ik moet zeggen, ik doe zelf aan CrossFit en ik zie ze ook verschijnen daar. De hamvraag is, werken deze echt? Ja, opnieuw als je er theoretisch naar kijkt. We hebben het net gehad over de VO2 max, de maximale zuurstofopname. En ik heb uitgelegd dat eigenlijk echt wel een belangrijke prestatiebepalende factor is. Dus ja, als je meer zuurstof in je spieren kan krijgen, en by the way, dat gaat heel erg goed met EPO en met hoogtestages en met meer rode bloedcellen. Dat raden we trouwens niet aan. Ja, maar goed, dan verbeter je je sportprestatie. En hier de theoretische achtergrond is, als je je neusgaten groter kan maken, dan kan je in principe meer lucht inhaleren. Alleen moet ik zeggen, dat hebben we ook opgezocht wetenschappelijk. Maar als je logisch nadenkt, als je ze kent zal je dat zeker weten, maar de meeste mensen plaatsen die neusvleugeldilatator op het benige stuk van je neus. Dus niet van voor,
maar van achter op het benige stuk. Ja, en voel er maar eens aan. Dat benige stuk, dat kan je niet met een neusvleugeldilatator groter maken. Dat is wat het is Ja, eigenlijk. dat is wat het is. Dus dat is een eerste bedenking. Tweede bedenking, zelfs al plaats je de neusvleugeldilatator op de vleugels, ja, die misschien wel wat groter zouden kunnen worden. En ik moet die lucht wel door je luchtpijp. En het is eigenlijk de diameter van je luchtpijp die de inflow van lucht bepaalt. Dus zelfs al maken we hier een neusgat van je welste, die lucht moet door de luchtpijp. Dus heel veel meer lucht kan je daar niet verwachten. Maar we hebben het getest en Robbe moet zeker eens zijn ervaringen meegeven. Ja, dat is een soort pleister die je op je neus plakt. Je moet ten eerste je neus al ontsmetten, want als je een hele dag hebt gezweet en er is wat vuiligheid, dan plakt die al niet. Dus we hebben die eerst ontsmet, dan hebben we die erop geplakt. Op zich, als je inademt, voelt je niks, want ja, zoals Bert aanhaalde, er wordt eigenlijk niks verbreed als je dat op het bot plakt. En bij het afhalen had ik wel pijn. Toen zat zo hard aan mij geplakt dat ik die erop moet afhalen en nog 2 dagen met een blauwe neus heb rondgelopen. Toen ik thuis kwam, vroeg mijn moeder, heb je gevochten? Want mijn hele neus zag blauw. Ja, dan moet je vertellen dat je testen hebt gedaan. Ja, dat geloven ze natuurlijk ook niet. Hè. Ja, nee. Leuke anekdote, Rob, want dat wist ik zelf ook niet. Ja. Maar het is niet zo dat je placebo-effect, dat je het gevoel had van ik krijg hier meer lucht binnen, dat helpt mij. Dat was niet het geval. Nee, je hebt ook niet door dat het er eigenlijk zit. Dat is, ja, lucht. Dat is, ja, ik weet niet hoe ik het zou het best kunnen omschrijven. Je hebt niet het gevoel dat het erop zit, maar ook niet dat het er niet op zit. Maar misschien moet ik eens even de test uitleggen die we gedaan hebben. En we hebben eigenlijk opnieuw een inspanningstest gedaan, maar geen maximale inspanningstest zoals dat bij Zander was. Maar we hebben Robbe gevraagd om 3 minuten lang te wandelen, Robbe, aan 4 km per uur. 3 minuten aan 6, 3 minuten aan 10, 3 minuten aan 12 en 3 minuten aan 14 km per uur. En telkens hebben we met een mondmasker de zuurstofopname van Robbe gemeten. Ja, en als je op de een of andere manier meer zuurstof in het lichaam zou krijgen, ja, dan verwacht je dat eigenlijk bij elk van die snelheden je hart, je lichaam, minder moeite moet doen. Want de zuurstofopname is efficiënter. En we hebben de hartslag gemeten, we hebben de zuurstofopname gemeten. Maar Robbe, ja, we hebben geen enkel verschil vastgesteld met de test zonder de neusvleugeldilatator en de test met de neusvleugeldilatator. Dus nog eens opnieuw, als je meer zuurstof binnenkrijgt, moet je minder bloed circuleren om evenveel zuurstof in de spieren te krijgen. En had ik verwacht dat de hartslagfrequentie bij die verschillende snelheden 3, 4, 5 slagen per minuut lager zou liggen. Maar dat was volstrekt niet het geval. Ja, dus ook daar kunnen we concluderen, het werkt niet. Het ziet er misschien wel cool uit, maar het werkt niet. Nee, klopt. En by the way, we hebben Robbe ook gevraagd om met die zolen die we net besproken hebben, om eigenlijk diezelfde test ook te doen. 4, 6, 8, 10, 12 en 14 km per uur. En opnieuw, als die zolen op de een of andere manier de loopefficiëntie van Robbe zouden verbeteren, dan zou je verwachten dat aan dezelfde snelheden ofwel de hartslagfrequentie wat lager zou zijn, ofwel de zuurstofopname wat lager. Maar ook dat was niet het geval. Het waren eigenlijk 3 identieke testen. De controletest, de test met de neusvleugeldilatators en de test met de carbonzolen. Ja, en zo kunnen we stellig zeggen dat het dus niet blijkt te werken. Ja, ook dit bleek helaas, bijna tot mijn frustratie, ook niet te werken. Na inspanning volgt ontspanning en bij sport staat herstel natuurlijk centraal na een training. Ook daar vinden we heel wat gadgets en supplementen terug die allerhande claims maken. Jullie hebben een recovery mat getest. Wel, klopt. Hè. Dus door te trainen, zeker door intensief te trainen en vooral bij hele explosieve spiercontracties, beschadig je eigenlijk je spier. En veel mensen voelen dat 1 en vooral 2 dagen na een intensieve training of wedstrijd, dat je zo die typische spierpijn hebt. En ik moet zeggen, voetbal is wat dat betreft een beetje onderschatte sport. Dus het zijn heel explosieve bewegingen. En met veel spierschade tot gevolg. En recuperatie, zeker in voetbal, basketbal, handbal, tennis, zo die explosieve sporten, is echt wel heel belangrijk. En dat kan je doen met supplementen, maar in dit geval met een zogenaamde recuperatiemat, waar de sporter dan in kwestie zijn of haar voeten moet opzetten. En wat er dan gebeurt is, dan worden er eigenlijk hele kleine microstroompjes door je lichaam gejaagd. En
En trouwens, heel klein zijn ze niet, want je ziet echt wel wat spiercontracties in de voeten. Daar bestaat wat wetenschappelijke literatuur over. Studies die ook geen recuperatie-effecten aantonen. Maar in elk geval, we hebben Robbe hier aanwezig, onderworpen aan een stevige training. Robbe, waarbij dat we eigenlijk de intensiteit en het volume van voetbaltrainingen hebben nagebootst. Robbe. Ik zie dat Robbe wat in zijn oog wrijft en bij zichzelf denkt, ik ben blij dat dat achter de rug is. Een beetje nabootsen, is wat kort door de bocht. Het was voor mij vrij extreem. Het was wel echt een serieuze test. We begonnen met een rustige opwarmloop. Ik denk 8 per uur, 6 per uur, weer tot 10, 12. Dan 14 en dan gingen we naar sprintjes, 200 meter en 20 per uur. Dan 200 meter en 14 per uur. Met als 20 en 14 dat 14 te trage was, maar eigenlijk net niet traag genoeg om fatsoenlijk te recupereren. Dan 5 keer, dus in totaal 1 kilometer aan 20 per uur en 1 kilometer aan 14 per uur. En dan nog rustig uitlopen. En toen dacht ik van, nu zou het wel gedaan zijn, het moeilijkste was geweest. Toen zei Bert, nu gaan we het leuke beginnen en mocht ik naar de krachtmachines, waar ik op de leg extension is voor de quadriceps. Belangrijk bij een voetballer, hè? Belangrijk bij een voetballer, waar ik 20 herhalingen moest doen en daarvoor 2 sets, dus 40 herhalingen, tot ik niet meer kon. Dus niet 20 keer makkelijk, maar 20 keer echt dat de laatste eigenlijk niet meer mogelijk was. Daarna gingen we naar een leg press. Bij een leg press worden eigenlijk de hamstrings, de quadriceps, alle spieren in de benen nog verder afgekraakt. Ook 2 keer 20 minuten. Daarna gingen we naar die naam weet ik niet meer. Het was voor de hamstrings. Leg curl. De leg curl. Dat is eigenlijk hetzelfde als de leg extension, maar omgekeerd. Voor je hamstrings en ook weer 2 keer 20 tot je niet meer kon. En dan zou je denken, nu moet het wel echt gedaan zijn. Dat was het nog altijd niet. Toen moest ik terug op de loopband gaan staan, terwijl ik eigenlijk al niet meer op mijn benen kon staan. Om dan nog eens rustig beginnen, 8 per uur, 10 per uur. En dan in plaats van 20, 14 gingen we dezelfde blok doen, 18, 12. Dus 18 per uur aan 1 kilometer, 18 per uur aan 1 kilometer aan 18 per uur en 1 kilometer aan 12 per uur. In blokken van 200, 200, 200, 200. Ja. En dan uitlopen en dan was het wel echt gedaan. Ja, nu, ik ken u nog niet lang, maar ja, iemand zomaar afbeulen, dat lijkt me niks voor u te zijn. Wat zit daar eigenlijk achter? Wel, de bedoeling is eigenlijk die spierschade te induceren. En waar het over gaat, dat zijn eigenlijk allemaal hele kleine microscheurtjes. En de dag, 24 uur en 48 uur, vooral later, dus die spierpijn die je dan voelt, die muscle soreness, die je dan voelt, dat zijn eigenlijk die spieren die aan het herstellen zijn. Ja, dan verwacht je dat een hulpmiddel dat recuperatie verbetert, verwacht dat die spieren dan sneller herstellen. Hoe hebben we dat getest? We hebben Robbe voor die befaamde training, zal ik maar zeggen, Robbe, hebben we eigenlijk de kracht van zijn quadriceps en hamstringspieren gemeten. Waarom die 2 spieren? Wel, omdat die net bij voetbal zo belangrijk zijn. Dan heeft Robbe die training gedaan. En dan hebben we de dag nadien terug dezelfde krachttest gedaan. Dus die quadriceps en hamstringspieren gemeten. 1, 2, wat we ook gedaan hebben, is we hebben creatinekinase. En dat is een bloedmarker voor spierschade. Veel mensen kennen dat waarschijnlijk wel, gemeten. Want als die hoog is in je bloed, dan weet je dat er eigenlijk spierschade is opgetreden. Dus die hebben we gedaan. Ja, en dan hebben we dit protocol, Robbe, niet 1 keer gedaan, want dat was de controlesituatie. Een week later is Robbe teruggekomen. En dan hebben we eigenlijk exact hetzelfde herhaald. Dus de gewone krachtmeting quadriceps hamstrings, gevolgd door die extreme training, als ik het zo mag zeggen. En dan hebben we Robbe gevraagd om 20 minuten, volgens de voorschriften van de fabrikant Robbe, gevraagd om op dat recuperatiematje te gaan zitten. Robbe, ik weet niet wat jouw indrukken waren van dat recuperatiematje waar je op blote voeten moest gaan opzitten. Je voelt wel dat er iets gebeurt. Dus je hebt 20 minuten lang, maar dat is eigenlijk de hele tijd dezelfde cyclus die zich afspeelt. Dus ik had die dan, om het nog wetenschappelijk te maken, op de zwaarste stand gezet, zodat we echt goed gerecoverd zouden gaan zijn. En dus die er op een fase. En om de 20, 30 seconden stuurt hij zo'n grote schok door je voet dat je hielen van de grond komen. Zodat je je voeten niet meer op het matje kunt houden. Dus we hadden wel het gevoel van er gebeurt iets. Maar er gebeurde ook effectief iets. Er gebeurde iets, dus spieren samen. dat was onze vraag. En voelde je je meer ontspannen?
Dus na de tweede test, na de eerste test had ik extreem veel spierpijn. Ik heb 2 dagen plat gelegen. Ik had echt spierpijn. Na de tweede test had ik dat gevoel niet. Dus ik voelde mij minder stijf, minder pijn. Het ging eigenlijk nog wel ça va, waarna ik eigenlijk wel schrik voor had na de eerste test van als ik nu weer 2-3 dagen plat op mijn bed moet liggen. Alles voor de wetenschap. Alles voor de wetenschap. Maar... Nu, en dan is de vraag, er is dan een bloedafname gebeurd na de sessie met de recovery mat en dan zou je verwachten dat die CK-waarde lager ligt. Wel, dat was de hypothese, dus dat inderdaad die CK-waarde lager zou liggen, dat er minder spierschade zou zijn. En ook dat de krachtdaling, de dag nadien tijdens de krachttest, dat die kleiner zou zijn. Maar dat was niet zo. De krachtdaling was eigenlijk zelfs een heel klein beetje groter, Robbe. En de CK-waardes waren veel, veel hoger. Dus ja, nee, ik denk echt niet dat we mogen zeggen dat recuperatiematje, als ik het zo mag zeggen, de recuperatie van spierkrachtverlies bij Robbe zou verbeterd hebben. En naast de recovery mat hebben jullie ook gekeken naar supplementen die het herstel zouden bevorderen van dezelfde fabrikant als de vorige test. Ja, wat blijkt uit deze testen, professor? Ja, dat klopt. De combinatie vooral van koolhydraten en eiwitsupplementen na dit soort inspanningen. Opnieuw weten we vanuit de wetenschappelijke literatuur dat als je dat in de juiste dosering gebruikt, dat effectief wel een verschil kan maken. Maar ja, goed, dat hebben we dan ook weer bij Sander getest. Hè. Sander moest na de wedstrijd, en denk ik na hele intensieve trainingen, moest hij zo'n recuperatieshake nemen, die 3 weken lang. En natuurlijk, als je sneller herstelt, omwille van die koolhydraten-eiwitshake, ja, dan verwacht je in principe dat je de dagen nadien beter kan trainen. En dat een effect heeft op die inspanningstest. Maar ja, zoals gezegd, dat was niet het geval, hè, Sander? Nee, inderdaad. Ik heb die shakes gewoon genomen zoals voorgeschreven stond. Wat ik daar wel bij moet zeggen was, dat was het enige supplement wat niet moeilijk was om in te nemen, omdat het nog een beetje een lekkere smaak had. Die andere, daar had ik soms mijn bedenkingen bij. Maar dat was eigenlijk, ja, je kapt wat water of melk bij dat poeiertje. En dan is het eigenlijk een soort oplos chocomelk. Maar dan zitten daar meer eiwitten en koolhydraten in, waardoor dat je dan beter zou herstellen. En die shake moet je dan nemen na de training of na de wedstrijd. Maar ook hier geen effect. Helaas, nee. Tot mijn opnieuw grote frustratie. Bijna ergernis was begonnen te worden. Geen effect. Nee, maar je moet begrijpen, ik ben wetenschapper en dus ik probeer mensen juiste informatie te geven. En nogmaals, daar zijn echt wel supplementen die prestatieverbeterend zijn. Laat dat duidelijk zijn, die ook goed onderzocht zijn. Maar helaas, en dat is, ik erger mij er mateloos aan, helaas vind je op internet, ik noem het altijd Dr. Google, allerhande claims van allerhande bedrijven, vaak heel commercieel geïnspireerd. En ja, met de meest waanzinnige dingen worden daar beloofd. En het klopt gewoon niet. En ik geef altijd een beetje als voorbeeld, als je 's nachts eens een keer niet goed kan slapen, iedereen overkomt dat wel eens, dan kan je naar tv gaan kijken. Dan krijg je van die telcel-filmpjes, waarbij een goed uitziende jonge man en jonge heer met buikspieren kan niet meer op. Daar komt uitleggen dat dankzij die elektrostimulerende buikspierband, dat die persoon buikspieren heeft gekregen van je welste. En ze plaatsen daar dan ook nog graag iemand bij die dan een witte stofjas aan heeft en een stethoscoop rond zich draagt, want dat is dan de arts die dat allemaal, of de professor die dat allemaal onderzocht heeft. Ja, met alle respect, maar dat is vaak niet zo. Ja, ik vind dat jammer, want mensen laten zich daar door vaak ook blaasjes wijs maken. Vandaar mijn frustratie. Ja, hoog tijd om Roel Damiaans terug in de studio te vragen. Professor, en Roel, welke conclusies mogen we nu eigenlijk trekken uit jullie onderzoek? De conclusies liggen eigenlijk vrij voor de hand. We hebben al die testen gedaan en op wetenschappelijke basis blijkt dat het dus geen effect heeft. Soms kan het zijn dat er van die placebo-effecten optreden, dat je die dingen gebruikt en denkt van, het werkt precies, want ik voel me beter en daardoor ga ik misschien ook beter presteren. Puur wetenschappelijk blijkt dat niet uit de statistieken of resultaten die wij hebben, daaruit kunnen we het afleiden. Sowieso niet. Dus voor alle voetballers die denken van, weet je wat, ik train niet zo graag. Als ik wat supplementen neem en ik ga zo'n matje gebruiken of ik leg een zool in mijn schoen, dan gaat het allemaal beter gaan, moet ik je toch allemaal zeer
erg teleurstellen, want dat gaat niet helpen. Ik denk, er is maar één ding wat gebleken heeft uit de hele test wat geholpen heeft. En ik denk dat de professor en Sander dat misschien nog het beste kunnen uitleggen. Ja, inderdaad. We hebben 3 testen gedaan uiteindelijk. Bij de eerste hebben we de supplementen getest. Dan hebben we een nieuwe test gedaan om te kijken wat het resultaat was. En dan heeft de professor mij een persoonlijk trainingsschema eigenlijk opgesteld. Op basis van alle gegevens die we dan hadden. En die heb ik dan gevolgd, terwijl ik ook nog mijn voetbaltrainingen en zo allemaal deed. En daar hebben we dan na 3 weken volgens mij ook opnieuw de test gedaan. Daaruit bleek dan effectief voor de eerste keer dat er wel eens iets werkte in het onderzoek. En dat was gewoon hard trainen. En daarmee zagen we dan dat uiteindelijk mijn verzuring veel trager werd. En dat eigenlijk wel het grootste effect was van het hele onderzoek. Ja, want het is misschien iets te kort door de bocht om te zeggen gewoon hard trainen. Het gaat over accuraat weten in welke hartslagzones dat je moet trainen dan. Klopt. En dus, zoals Sander zegt, we hebben de eerste inspanningstest gedaan. Dat was eigenlijk de basismeting. Dan hebben we 3 weken later die inspanningstest, exact dezelfde inspanningstest herhaald met supplementen, met de gekende resultaten. En ja, wat je eigenlijk tijdens zo'n inspanningstest doet, is verschillende zaken. Het eerste wat we doen is eigenlijk de zuurstofopname meten, die VO2 max die we al hebben uitgelegd. En eigenlijk is dat een hele goede maat van basisconditie. Ik had het al eens over de motor van wagens. Ja, eigenlijk zegt dat iets over, heb je een klein motortje of een grote motor? En voor iedereen die iets van motors kent, weet dat een 3 liter V6 motor, dat dan een grotere motor is dan een 1000 cc motortje. En dat zo'n 3 liter V6 motor, dat je die veel zwaarder kan belasten en grotere trainingseffecten kan verwachten. Dus die hebben we getest en we hebben het al gezegd, bij Sander was dat een spectaculair hoge 63 milliliter zuurstof, Sander, per kilogram gewicht. En dat is echt een goede waarde. En ik denk, Sander, dat ik jou toen ook heb gezegd dat jij zelfs niet rondrijdt met een 3 liter V6 motor. Volgende is dan een 4 liter V8 motor. Zeer goede basisconditie. Iets anders wat we testen tijdens zo'n inspanningstest is de mate van verzuring. Verzuur je snel, verzuur je traag. En bij explosieve sporten, zoals voetbal, die gekenmerkt zijn door veel korte sprintjes, heb je graag dat voetbalspelers traag verzuren. Ja. Want snelle verzuring betekent eigenlijk gewoon dat je simpelweg minder sprintjes zal kunnen trekken. Ja, dus dan ga je veel sneller moeten recupereren. Nu, uit die eerste test, Sander, dat mogen we ook zeggen, bleek jouw schitterende basisconditie, maar ook wel je snelle verzuring. Ja. En dus hadden we het plan opgevat van, kijk, die VO2 max, heel veel beter, gaat nog moeilijk zijn. Laat ons vooral focussen om die verzuring te vertragen. En dat is een derde component tijdens zo'n inspanningstest wat we doen. We bepalen eigenlijk de hartslagzones waarin je vetten verbrandt. By the way, voor de mensen die gewicht willen verliezen. We bepalen de zone waarin dat je VO2 max verbetert. Maar we bepalen ook de zone waar dat je met intervaltraining je verzuring vertraagt. En het is eigenlijk, dat is eigenlijk het schema dat we opgesteld hebben, Sander. Dus we hebben Sander gevraagd om tijdens de voetbaltrainingen, maar ook denk ik een paar aparte trainingen nog, heel gefocust rond die zones te werken. En ik moet zeggen, ik was niet verrast, dat mag ik wel zeggen. Alhoewel ik altijd soms toch verrast ben over de snelheid van de trainingsprogressie die je kan maken. 3 weken later is Sander teruggekomen. En Sander zijn VO2 max was opnieuw 63, mooi stabiel. Maar zijn verzuring was spectaculair lager. Om je een idee te geven, Sander heeft denk ik 2 minuten, volle 2 minuten langer gelopen tijdens de test. En de loopsnelheden die wij hebben vastgesteld op de zogenaamde vetdrempel en het omslagpunt, dat zijn zo 2 belangrijke trainingsdrempels, die waren op de vetdrempel 2 km per uur sneller en op het omslagpunt denk ik 1,8 km per uur sneller. Gewoon, Sander, door doelgericht te trainen in de juiste zone. Zonder supplementen, zonder matjes, zonder zolen, zonder neusvleugeldilatators. Trainen in de juiste zone levert best wel snel resultaten op, ja. Ja, want 3 weken is natuurlijk lang niet veel tijd om progressie te maken dan. Nee. Maar dat is ook wat je ziet als we bijvoorbeeld met de professionele voetbalclubs die bij ons komen, als we daarmee aan de slag gaan, typisch een voorbereidingsperiode, afhankelijk van, duurt ergens tussen de 4 en de 7 weken. En die voetbalclubs, die spelers testen we vaak in het begin van zo'n voorbereidingsperiode. En dan gaan de physical coaches en zo van die clubs, die gaan met die data aan de slag. En daar zie je echt na 4, 5, 6 weken, tegen de start van de eerste wedstrijd, zie je echt wel spectaculaire verbeteringen. En dat hebben we hier ook bij Sander gezien.
Ja, ik denk ook dat dat misschien wel voor alle voetballers die naar deze podcast luisteren, uit het provinciaal voetbal bijvoorbeeld, die niet in het profcircuit zitten en dan dus begeleid worden, is misschien wel interessant te weten dat als je wilt verbeteren, begin niet met van die poedertjeswinkels te nemen of allerlei gadgets te gebruiken, maar je kunt het best naar een sportmedisch adviescentrum gaan waar ze die waarden voor je bepalen. En dan kun je, als je zelf wilt extra bijtrainen, kun je echt wel effectief verbeteren. En dat is ook, denk ik, wat iedereen doet. En jullie zien het ook vaker, denk ik, dat er meer amateursporters komen. Ja, dat moet ik wel zeggen in ons sportmedisch centrum. En trouwens niet alleen voor voetbal, hoor. Ja, maar ondertussen komen ook tweede, derde, vierde klasse voetbalspelers, ganse teams, ganse clubs, maar ook individuele spelers bij ons, meer en meer. In een heel breed scala van sport. Hè. Ja, mensen die gewoon op een goed onderbouwde, wetenschappelijk verantwoorde manier hun parameters willen kennen. En die dan die parameters verbeteren door opnieuw op de juiste manier te trainen. Ja, en misschien tot slot wat ik nog heel even wil aanhalen. We hebben het natuurlijk over die supplementen al gehad, de poedertjes. Het is misschien ook wel een klein beetje te kort door de bocht om te zeggen dat ze niet werken, dat je ze niet moet gebruiken. Het hangt dan vooral af van betrouwbare leveranciers, juiste dosering, als ik het goed begrijp. Ja, dus nogmaals, binnen de context van de testen zoals wij die gedaan hebben, met de voedingssupplementen zoals wij die gebruikt hebben, hebben we geen effecten gezien. Maar effectief, koolhydratensupplementen, beta-alanine-supplementen, creatine-supplementen, koolhydraten, eiwitshakes als recovery op de juiste manier gebruikt, die verbeteren wel je prestatie. Laat dat heel duidelijk zijn. Ja, waarom dat de supplementen die wij gebruikt hebben, die prestatie niet verbeterd hebben, heeft misschien met de supplementen zelf te maken. Ja, klopt. Heren, hartelijk dank voor jullie uitleg. En ik onthoud dat je dus niet zomaar alle marketing moet geloven en dat het eigenlijk beter is als sporter dat je gaat trainen in de juiste hartslagzones. Wil je thuis de volledige reeks van Groen lezen, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.